Het gedrag van de haatvertochten in de zaak Marianne Vaarstra is stof tot discussie van tal van experts. Zei ik van GGZ-psycholoog Jos de Keizer uit Ljouwert. Hij wilde net aan dat Jasper S. een dissociatieve stoornis met geheugenverlies had. Een impulsieve stoornis is volle waarschijnlijker, denkt de Keizer. Een kenmerk is dat je dat in je levensgeschiedenis al vaker hebt gehad. Hè? Niet dat je dat als wij spreken in een eenmalige gelegenheid argument dat het naar voren komt. Er moet een beeld zijn dat als de stress te hoog oploopt bij iemand, dat die dan gaat dissociëren. En als dat niet in zo'n levensgeschiedenis voorkomt, of misschien 1 keer, dan is het ook vrij onwaarschijnlijk dat in rechtszaken wordt overgenomen als zijnde dat iemand daar niks aan zelf kan doen. En wat je vaak ziet, en ik wil het helemaal niet over deze verdachte hebben, want die ken ik niet, maar wat je vaak ziet dat impulsieve mensen dan heel goed alles onder controle hebben, een heel normaal leven leiden, maar dan als die impuls ineens komt, daar aan toe moeten geven. En als ze dat dan weer toedekken, dat ze dan weer heel gewoon verder gaan met hun gewone leven. En dat niemand wat aan hun merkt. Hè. Dus dat die psyche dan ook een soort kamertjes heeft waar je dingen wegstopt. En dat kan heel lang weggestopt blijven.